Marco, bedankt. Jongen, als testosteron is weer op peil. Ik mag even vertellen, we hebben het dingen proberen op te lossen. Hoort je mij achter in de zaal? Nu wel. Ja, dat is de show van Rick en Mario. Maar ik wil toch een hartelijk applaus voor de heren van het geluid. Rick, Mario. Gewoon zo door, blijkbaar lukt dat die geordende machine, alleen komt er dan zo'n sample hoe het meer ligt. Dat kan er dan niet doen, dat lukt dan met de microfoon. Dus